Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is de laatste aflevering van de Summer Edition van het Extra Journaal. Ik heb voor u het laatste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik heb Oscar vervangen deze maand. We beginnen met het nieuws dat ambtenaren in Kranji weigeren om mensen van hetzelfde geslacht te trouwen. 3 ambtenaren van Kranji weigeren huwelijken van hetzelfde geslacht te voltrekken. De vakbond APVO zal opnieuw met deze werknemers en hun leidinggevende Gregory Wilson in gesprek gaan. Wilson meldt dat het gerechtelijke beslissing om huwelijken van hetzelfde geslacht toe te staan voor deze ambtenaren in strijd is met hun morele normen. Hoewel de werknemers niet direct de vakbond benaderen, hebben ze hun leidinggevende geïnformeerd die vervolgens de APVO op de hoogte stelde. APVO heeft vorige week vrijdag met de minister en de betrokken werknemers gesproken om de situatie te bespreken. Volgens Wilson kan een ambtenaar weigeren huwelijken van hetzelfde geslacht te voltrekken als dit in strijd is met hun normen en waarden. Hij suggereert dat het parlement wetten moet maken om ambtenaren in zulke gevallen te kunnen vrijstellen van dergelijke taken. De RDK was niet op de hoogte van Aqualectra's gebruik van de gasturbines. Raffineria di Curaçao was niet op de hoogte dat Aqualectra de gasturbines van Curaçao Refinery Utilities als reserve gebruikte. Sinds juli 2022 zijn deze turbines overgedragen aan Global Oil, waardoor Aqualectra nu geconfronteerd wordt met hogere kosten voor stroomlevering. Aqualectra vraagt de regering om in te grijpen om een forse stijging van het stroomtarief in 2024 en 2025 te voorkomen. De RDK benadrukt het belang van een ongestoorde voortzetting van de productieprocessen voor de economische stabiliteit van Curaçao. Het proces van Nuto Wawu komt vandaag voor in de rechtbank. Vandaag behandelt de rechtbank het proforma-proces tegen Irvin Wawu, beter bekend als Nuto. Die wordt beschuldigd van 5 moorden, 11 pogingen tot moord, witwassen en drugshandel. Volgens het Openbaar Ministerie leidde Nuto tussen 2014 en 2021 de criminele organisatie No Limit Soldiers. Hij zou onder andere betrokken zijn bij de moorden op Erwin Juliana, Shantley Arnhem, Kevin Matura, Omar Jones en Nino Brown. Daarnaast wordt hij beschuldigd van pogingen tot moord op meerdere personen, waaronder Kim Roy Gams en Esteban Severa. De zaak omvat verschillende grote incidenten die plaatsvonden op Curaçao en Sint Maarten. De MAN-PIN roept de regering op tot actie over Venezuela. De oppositiepartij MAN-PIN roept de regering van Curaçao op om duidelijkheid te geven over de recente verkiezingen in Venezuela en als autonoom land binnen het Koninkrijk een standpunt in te nemen. De MAN-PIN benadrukt het grote familiaire, historische en socio-economische belang van Venezuela voor Curaçao en de impact van sancties op Curaçaose samenleving. De partij dringt aan op het waarborgen van vrede en mensenrechten in Venezuela en roept op tot een onafhankelijke audit van de verkiezingsresultaten met internationale steun. En dan gaan we door met sportnieuws. De zeilsters van Aanholt en Duets leiden op de Olympische Spelen. Zeilsters Odile van Aanholt en Annette Duets hebben de leiding genomen in de skiffklasse op de Olympische Spelen. De regerende kampioenen profiteerden met een tweede en derde plaats van de wind die vergeleken met de afgelopen dagen in kracht is toegenomen. Vader Cor van Aanholt zegt dat als de wind de komende dagen hard waait, de concurrentie voor zijn dochter vooral van Zweden zal komen. Maar ze zeilen altijd vooraan. Vooral met een wisselende wind zijn ze moeilijk te verslaan. Morgen is de laatste zeildag met race van 10 tot 12. Het Curaçao's-Nederlands koppel moet dan een plek in de top 10 hebben om donderdag 1 augustus de medal race te zeilen. En dan gaan we even door naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945.
Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En dan zijn we bij u terug met internationaal nieuws. We beginnen op Bonaire. Stinapa werkt daartoe naar het einde van een zwaar sargassumseizoen. De kusten van Bonaire worden al jaren geteisterd door sargassum dat zich ophoopt langs de stranden. Dit jaar begon de invasie later dan gebruikelijk, maar hield aan tot juli. Dat meldt Judith Raming, manager van het marinepark bij Stinapa. Stinapa heeft samen met lokale windsurfbedrijven intensieve inspanningen geleverd om het sargassum binnen 3 dagen te verwijderen voordat het begint te rotten. Ondanks de investering in beter materieel blijft er een grote behoefte aan extra hulp en verder ontwikkelde apparatuur. De problemen met sargassum zijn wijdverspreid in het Caribisch gebied, met landen zoals Mexico en de kust van Florida die ook zwaar getroffen worden. Bonaire werkt samen met lokale en internationale partners om de impact te beheersen en de natuur te beschermen. Vooral in kwetsbare gebieden zoals Lakbaai, waar zeegas, schildpadden en mangrovenkanalen beschermd moeten worden. En dan gaan we verder met Aruba. Airport Aruba breidt verder uit. Airport Aruba Authority heeft een nieuw contract getekend met ABO Projects voor de uitbreiding van de luchthaven. Fase 1B start op 16 oktober en omvat de renovatie van wachtruimtes, de bouw van een nieuw gebouw met moderne voorzieningen en verbeterde busfaciliteiten. Het project, dat 24 maanden zal duren, richt zich op duurzaamheid en het verbeteren van de passagierservaring. AAA benadrukt dat deze uitbreiding werkgelegenheid biedt en de luchthaven klaarmaakt voor toekomstige groei. En dat was het weer voor vandaag. Morgen is Oscar er weer. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie morgen ook weer gewoon kijken. Ajo!